Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Goedenavond. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws in het Nederlands op een rijtje gezet. En we gaan dat nu aan u voorleggen. Voordat het zover is, voordat we met de belangrijkste berichten uit het nieuws komen, hebben we ook nog na de reclame aandacht onderweer voor een mooi project in Seru, Otra Banda. Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Enja mag niet failliet gaan. Er wordt al enkele jaren gesproken over de problemen bij Enja. Dat heeft te maken omdat de voormalige eigenaar, de heer Houssam Ansari van de Parman International Group, in problemen is gekomen en onder meer rechtszaken heeft met de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Er wordt veel gesproken over geld dat nodig is om Enja te redden. En vandaag, of gisteren eigenlijk, heeft de minister van Financiën, Javier Silvania, laten weten dat Enja niet failliet mag gaan. We moeten er alles aan doen om te voorkomen dat een zo'n groot bedrijf failliet gaat. Alleen al het feit dat er 25.000 mensen een verzekering bij Enja hebben afgesloten, moet reden zijn om er alles aan te doen om het niet te laten instorten als gevolg van de verkeerde handelingen van de voormalige eigenaar. Wordt vervolgd. Politie neemt wapens en drugs in beslag. Gisterochtend in alle vroegte zijn er 4 huiszoekingen verricht. Dat gebeurde onder meer in de Kaya Bakator en op de Asbestweg en in 2 adressen in Mahuma. Bij die huiszoekingen zijn grote hoeveelheden drugs aangetroffen en 7 vuurwapens. In totaal zijn er 5 mannen aangehouden. Het gaat om 3 Curaçaoënaars, 1 Venezolaan en een Colombiaan. Het heeft allemaal te maken met een langlopend onderzoek naar drugssmokkel. En de politie sluit niet uit dat er nog meer mensen gearresteerd gaan worden. Productie van asfalt van start. Er is vandaag sprake van een ondertekening door de Refineria di Curaçao samen met de Global Oil Management Group. En de doel van deze ondertekening is dat er een eigen manier komt om asfalt te produceren en ook te exporteren op Curaçao. Het gaat om een zogenaamde asphalt plant. En dat komt op het terrein van de Refineria di Curaçao. Het is goed voor Curaçao dat er weer ontwikkelingen zijn. En ook voor de aannemers die daarbij hun werk kunnen krijgen. Veel kinderen zitten thuis. Volgens parlementariër Elvin Gerard van de PNP is er sprake van slechte communicatie tussen ouders, docenten, besturen van scholen. En als gevolg daarvan zitten er eigenlijk te veel kinderen thuis. Dat zei Elvin Gerard gisteren in het parlement. Hij benadrukte dat er meer moet worden gedaan om te voorkomen dat kinderen niet naar school gaan. En daar hoort onder meer goede communicatie tussen ouders en docenten en ook toezicht van de schoolbesturen bij, aldus Gerard. Goede ontwikkeling Dame, tenminste de minister van Economische Ontwikkeling, Rui Sandro Seintje, ziet goede ontwikkelingen bij Dame. Het oude dok om het zo te zeggen, die hebben al eerder afspraken gemaakt om te gaan investeren. Zo moet ik het zeggen, om te gaan investeren. Er zal in 2023 en 2024 bij elkaar 12,5 miljoen onder meer in infrastructuur worden geïnvesteerd. Er wordt ook geïnvesteerd in elektriciteit. Er komen 2 banen, 2 kranen bij in 2024. En dat moet allemaal leiden tot een verdere vooruitgang van Dame. En Seintje is positief wat dat betreft. Van Huffelen reageert op rapport. In februari kwam Amnesty International al met de 3e rapport uit over de wijze waarop Curaçao omgaat met ongedocumenteerde Venezolanen. Dat rapport was net als de voorgaande 2 niet prettig voor Curaçao in de zin dat er veel kritiek in stond. Het rapport heet Curaçao weinig verbetering in de bescherming van Venezolanen. Gisteren heeft de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen, gereageerd op het rapport.
in de Tweede Kamer aan de Tweede Kamer. En zij benadrukte dat er inderdaad sommige voortgang wat traag verloopt op Curaçao. Dat geldt ook voor Aruba en Sint Maarten. Maar dat Curaçao samen met Nederland in nauw contact staat om het verbeteren van de opvang van Venezolanen. En er wordt vooruitgang gemaakt, al dus Van Huffelen. Begin dit jaar heeft ze dan ook de laatste tranche overgemaakt, €350.000. Voor de opvang van Venezolanen. Er is nog werk te verrichten, maar dat gebeurt in nauw overleg, aldus de staatssecretaris. Hond met 6 poten, ja, dat klinkt als een grappig bericht, maar volgens Stanley Ignacio, de grote dierenvriend van Curaçao, is het niet eerder voorgekomen, maar op Curaçao is er een hond geboren met 6 poten. De hond is geboren en leeft nog steeds, u ziet het op de beelden. Het is erg onwaarschijnlijk dat zoiets gebeurt. Het gebeurt vaker dat ze met een poot te weinig worden geboren, een hond met 3 poten. In Amerika was er in 2021 sprake van een hond met 6 poten en 2 staarten. Dat is niet het geval op Curaçao, maar het levert in ieder geval bijzondere beelden op. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame en daarna zijn we terug met meer nieuws. Pizza Hut acumple 40 años y así nos celebré en grande. Con nos, celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese y enabodatos nang patras di ebon y tire de buzón. Asina, botin chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Dan gaan we over naar Sint Maarten, want er is nieuws van de kustwacht. Die heeft vanochtend laten weten dat er onlangs 200 kilo cocaïne is onderschept. Dat is gebeurd door de kustwacht in samenwerking met de ketenpartners op Sint Maarten. Het gaat allemaal om het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Groningen, dat in de nacht van 4 op 5 juni een drugstransport verstoorde. Daarop volgde een lange achtervolging. Op zeer hoge snelheid wilde het vaartuig ontkomen. Dat lukte niet. Daarna werden drugs overboord gegooid en dat leverde dus de genoemde 200 kilo drugs op. Verreweg het meeste cocaïne en een kleine hoeveelheid marihuana. De drugs is inmiddels onderschept en ook vernietigd. Het voertuig wist uiteindelijk te ontkomen. En dan is er meer nieuws van de kustwacht in het Caribisch gebied. We hadden het eerder deze week al over een vaartuig dat werd onderschept en naar de pier van de kustwacht werd gebracht voor nader onderzoek. En nu lijkt het te gaan om een vaartuig dat mensensmokkel mogelijk heeft gemaakt. Dus de kustwacht laat weten dat het verdachte voertuig is onderzocht en dat het nu wordt beschouwd als een boot dat werd gebruikt om mensen van Venezuela naar Curaçao te komen. Er zaten op het moment van arrestatie 3 personen in de boot, die zitten voorlopig nog vast. En het onderzoek naar de boot en natuurlijk naar de mensensmokkel, dat loopt nog. Dan gaan we naar iets heel anders en dat is Serie Otrabanda. Dat is een tuinproject en dat tuinproject maakt kans voor een appeltje van oranje. Dat zijn speciale waarderingsprijzen die vanuit het Nederlands Koningshuis worden gegeven. Er staan nu 10 verschillende organisaties, lokale organisaties op de lijst. De bovenste 3 krijgen €35.000 en een kunstwerk. En wij gingen op bezoek bij de tuinen van Serie Otrabanda. En daar spraken we met Valeska Boom, die uitlegde wat het project nu precies inhoudt. Nou ja, de Hofje Serie Otrabanda is eigenlijk een project die is begonnen in de COVID-tijd. We hebben dan zeg maar op leegstaande plekjes in Otrabanda hebben we in samenwerking met Cindy Eeman hebben we bepaalde buurtuinen opgezet. En het was voornamelijk ook dus dat de buurtbewoners in plaats van dat ze dan eten kregen, dat ze dan zelfredzaam konden worden en eigen van de voedselpakketten. Ja. Exact. Nou, de voedselpakketten zijn natuurlijk ook nodig, want vlees en de andere dingen heb je wel nodig. Maar al de groenten in ieder geval, dat je dat vers en dat je gewoon zelf kan planten. Ja. Dus van daaruit is het project eigenlijk begonnen. En dat is nog steeds staande. En hoe loopt het?
Nou ja, het loopt zeker goed. De tuinen zelf moeten soms verschuiven, want niet alle terreinen zijn van ons. Maar we hebben de mensen juist in deze tijd ook de gelegenheid gegeven om eigen kliko bakken. Dus dan kregen ze dan een hoffietje. Dan konden ze dat dan onder begeleiding van Cindy, kregen ze dan een cursus. En dan konden ze hun eigen groenten en fruit planten. En dan hebben ze dat dan in hun eigen huis. We hebben om en nabij zo'n 30 à 35 families die dan zo'n tuintje nu thuis hebben. Het is gezond, het is goedkoper om het zelf te maken, maar het is ook leuk om met de hele familie samen te doen. Ja, dat zeg je goed. Het is, dat vind ik dus ook een van de mooie dingen, want ik heb ook zo'n tuintje. Hoe leuk is het als je dan je eigen tomaatjes ziet groeien en dan kan je je kinderen erbij betrekken. En dus ik denk ook dat het naast de voedsel, dat er ook een heel mooi sociaal achterliggende gedachte erbij is. Daar is ook de Appeltjes van Oranje natuurlijk, speelt daar een rol bij. Die kijkt ook naar dat soort projecten. En jullie zijn nu verkozen tot de laatste 10. En nu kunnen wij van Curaçao stemmen om te zorgen dat jullie daadwerkelijk de winnaar worden. Ja, dat zeg je goed, Oscar. Want Appeltjes van Oranje heeft natuurlijk hele mooie projecten van het eiland gekozen. Maar ja, wij willen natuurlijk winnen. Daarom wil ik iedereen vragen om te stemmen. En kijk, het thema dit jaar is bruggen bouwen. En we hebben dan het project Hoffina en die Cero Trabanda genomineerd. Maar we doen veel meer dingen. We doen echt dingetjes hier in de wijk om de schoonste wijk van Curaçao te zijn. We organiseren ook in de zomerse vakantieplannen voor de kansarme kinderen van de wijk. We zorgen nu ook bijvoorbeeld voor de veiligheid. Dus we doen veel meer dingen. En ja, heel mooi dat dit project naar voren is. Maar met het geld die we zouden winnen, zouden we zoveel meer mooie dingen voor Otrabanda kunnen doen. Dus ik wil echt iedere kijker voornamelijk vragen. Ga naar Appeltjes van Oranje, de website. Ga zoeken naar Hofficerie Otrabanda. Stem. En wat heel belangrijk is, als je die e-mail binnenkrijgt, daar moet je ook nog even op akkoord doen, zodat je stem geldt. De Community Gardens, om het in het Engels te zeggen, van Serie Otrabanda. Een mooi initiatief. Het is een van de 10 mogelijke prijswinnaars van de Appeltjes van Oranje 2023. Dat zijn allemaal organisaties verdeeld over het hele Koninkrijk. Wilt u op dit project stemmen, dan moet u naar de website gaan van Appeltjes van Oranje. Vul een mailadres in. En het is belangrijk dat als je gestemd hebt, krijg je daarna een bevestigingsmail in je mail. En die moet je ook weer bevestigen om te zorgen dat er geen valse stemmen kunnen worden gedaan. En daarmee kunt u ertoe bijdragen dat Curaçao een van deze Appeltjes van Oranje krijgt. Nou, dit was het belangrijkste nieuws. We hebben het op een rij gezet voor u in Extra Journaal. Morgen zijn we er weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Ik wens u voor vandaag nog een hele fijne dag. Het allerbeste. Tot morgen. Tot ziens. Dag.